maja usu krokabla gen ponuma miti hankra sama futrokama isa manafu brigiti ninkwa na hamilidai na kokotiban fonu na fabaladu manga nefu basi saisina na kedwa manke duampo otrochi maja usisi community Dajona nae, ajamida jogoro yenwae. Dajona nae, mida jogoro yenwae. Dajona nae, anana kemenitie dondrubuzu kuminitie. A community gronta pu pipri ankara busul community fukri bia sonu mata bi bagoro mindi babe community dare adem bi potata basi balai basha nganga basha pia de deu kumbalua mata dei anontonu anon franc la jona nae ajami da jogoro yenwa Dajona nae, ajami dajona nae, tade natina fefi bada wankara community. We troki manja usukuro bikoro abaji mponu manafu bigitrika. Tade nasi kai community ado brofodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae, ajami dajogoro yenwa. Dajona nae, dajogoro yenwa. Dajona nao, tare, ukopizonu kopija, goro mindi fabe community. Dajona no, zapona brotando. Tade ofanuva, mainu hampe lali. Dajona nae, ajami dajona nae, chidemi dajogoro yenwa. Dajona nae, dajogoro yenwa. Kedwampong, kedwampe. Zavo tutwabo manye, zavo tutwabo manye, tutwabo manye, zavo tutwabo manye, zavo tutwabo manye, Makamalua wisapo Kamalua sabe Kamalua
brabi tando. E bale nu an pepe di hankara minta hankara ji madai. Bika wotro chi maja usu probable gemponuma. Umiti hankara sama manafu bligitini kwa nahamina na kokoti bantonu. Ala den brada ala den sisa ubaru farawe abra watra. Tia weti mandani kete kesu minche pa shankara bobi. Piude udama yesadama udama framain udama kutawo. Da koko sampano jasi manafu bligitini kwa ete wantron. Udeti de bakananga programa, ai religieus programa, ai ye programa fu UNU. En we charen komitu waka komitu, maar daarbij een verstand aquí, we gebruiken alle normen en waardemethodes die onze voorouders gebruikten voor ben kan voeten, boem op, voor u kan de een boem voorbeeld die in de maatschappij. Want zo men is maar gropsa en ting, schreef je aan ons sabi, taki, aben pasnes aan dat toe, dan plotseling at napin wang, in een trapisfeer libidi en een verstandens den tor de wetak jamoro. Maar voor uw jeugd, de jeugd zou op no las go helemaal, want die no maar het alles makande, maar toch den besef fa ti de desos, de in sabi zei dat fa ben defosi, de sab faide aben de ti de adesso en fa oude tamara. Ik wil dan iedereen vragen om volledig input uw aandacht die dit op zou hiti konji. En dat alles allemaal leg uit hoe het wat en het waarom. Want wanneer ik iets zeg, hoeft het niet altijd dat te zijn, maar ik probeer zo goed mogelijk het te onderbouwen. Dat is belangrijk. Als je taki in maar leg uit zijde tak en bewijs zijde, dat na mij. En if iemand hem zomaar tegendeel even de eens, ja? En wij stellen de vragen, u geeft antwoord. Het is geen halen en trekken, omdat we met kikong aan het woord voeren vanaf het begin, dat we nou aan halen en trekken. U bar ordina alasi en we start nu. Oké. Yes. En voor zo'n start, na een van de kedwan voor God de Almachtige, dan op het een tekst in apis dat uit onze heilige schrift, de Christelijke Sumani. En mevrouw Xomara, wilt u voor ons voordragen? Ja. En nog voordat ik u vraag, wil ik wel even vermelden dat het thema van vandaag Theotroki Dang Misadama is. En dat is het vervolg, deel 2 van vorige week. Ja, de liederen gaan we dan benaderen. Ja. Inidoro alafasi. Juist. Mevrouw Xomara. Toon, instrument en dat soort dingen. Oké. Ja. Goedemiddag luisteraars. Aan de hand van het onderwerp wil ik een stukje uit de Secret Sumani voorlezen. Wanneer wij praten, praten wij wezenlijk. Omdat inhoudsloze gesprekken op geen enkele manier ertoe bijdragen dat de mensheid zal groeien in denken en doen. Dus luister en hoor, luister en begrijp, luister en maak het uw eigen. Prima, kort en prachtig toegepast. How dare. Nou, heel netjes, dank u wel. En we gaan verder met goed. Ik zal mezelf ook even introduceren. Het is vandaag 7 november, zaterdag natuurlijk. En mijn naam is Hans Paters. Ik ben fiscari van het Tabassi Raman Magnak Wind Instituut Cunha Akata. En dan wil ik nu Bassie Nicole Hooplot vragen om even kort te groeten. We gaan het kort houden, want we hebben veel te vertellen in weinig tijd. Uiteraard. Goedemiddag alle luisteraars, alle volgers van Madjausu vandaag op de SRS. Ik wens u heel veel luisterplezier. Zo. Mijn naam is Nicole. Jawel. Tabassi, ik wil naar u toe gaan en vragen om meteen van start te gaan. Oké. Ja. Verleden op een prijs van toes mananga a gouden stem. Eigenlijk, deze abi hoe noem men dat weer? Ze hebben iets in hun stem apart. Je moet het uit de geest hebben. Ik kan zingen mij vinden ze aba a toon voor winti. Ik heb een mooi stem. Ik heb op die Michael Jackson mijn na toon voor winti. Dat je na zingen. Dan ben je niks daarin. In een man chat a trilling kon in a dimensie voor a winti in een man triggelasma. Soms mat je op een sting dat zonder een drompri dan a je dik wanas masking. Dat soort mensen. Verleden ben karwa aantal ning. Ben vergeet wan toe maar die me poti heel snel een stuk of 5 kom bij. Dan wil ik Milton Galant
aparte stem. Jeff Pecorni, ai boy Jeff. Je dwing. En Jeff nou man doet hij dat chromantie. Is het heel mooi om te horen. Hij heeft iets apart in zijn stem. Want zo mijn man beschreef hem. En jij is aan een man beschreef. Het staat boven ons. Judith Willems. Heel bijzondere mooie stem ook. En Abba Winti. A kleur. A kleur in een sting. Iwan Joval. Ook toe. En Pemi Behal aan Pengel. Hij was vroeger bij Bolindo. Heel mooi steen toe. Naar Milton Galant. Desens Madisi. Zo men Transmadeira. Maar alles maar about winter steen. Ja, soms maar daar begin zingen jaji. En moet tromborietje begin balkje. Ja, zo dan of als je begin henek. Maar Taigom Winti en soms mij mekkie zingen en daarom hij komt vals uit. Ik kan het omens van Franjeng aan no boom. En wan boomboe je no okon, wan boomboe Winti man no raak, wan boom als massa je probeert iets je karwan san vast maar voor zelfs te verleden aan no teken. Zo. Mensen wekken kippenvel op. Ja, precies. Dan gaan we gelijk door om je te laten weten wat zijn dedi aan Allah, belangrijk maar aan Allah. Geld is belangrijk, maar normen en waarden en de geest staat boven alles. Ik herhaal, geld is belangrijk, maar normen en waarden en de geest staat boven alles. En daarop, voor attenderis zijde, dat we draaien een pissie usinji, zo of de bijima sensa mekatra de pamonti, zingen dem arki, au singi suso laku. Wabakatrawang, so laku singi. Dat hij singa laku, dem arki den torisa ay taki den spreuken zij pot na in de normen en waarden. Ano low ordinair kosi nanga den sandati. Ay tak nanga yi. Dan zo direct. Daarom we taki geld is belangrijk, maar normen en waarden en de geest staat boven alles. Kan Pamonti voor mij in de ether? Ja, ik denk het wel. We hebben net een software update gehad. Daarom was de opening ook anders dan normaal, zonder tune. Ja. Dus we gaan het gewoon proberen. Ja, en lukt het niet, dan lukt het niet. Daar komt hij.
Nou, dat was prachtig, Tabassi. En u gaat er vast meer over vertellen. Ja, er is heel wat bij elkaar gezongen. En alle den takis en tak dapena laku. Juist. En fadekari laku, het is door wat akadens maar, fadekar wantranenji laku. Wantranenji laku. Dus nu, we tak over zingen. En de zingen, kies de normen waar dat zijn de spreuken van ons toch? Dat betekent doen, je kiest een taki. Want ik wil zingen naar een taki. Hoe noemt men laku? Een andere naam voor laku. Koluku sadens ma sabif den cultuur. Voor de religieuze kant van cultuur. Want cultuur houdt veel in, maar religie, a pisgeestelijke kant waarvan zou sapving. Want rasani sami wan horu voor, direct a prijsvraag voor tide. U bent schuiving door tijdnood verleden. Je ziet iets van als aan komt benauwd to know you. Heel benauwd ook. Daarom zeg ik het is een heel dure programma waar we heel zijn om heel waardeer een programma die is. Dus daarna. Elke seconde voor waardeer. Een prijsvraag ben je. En te zingen. Ben ik nog? Ja. Oké. Te wansma de pas. Dan uitakine no so te de raken transfusie wansma. Ja toch? En wan kunst de misasma de awan vast voor uitaki. Gewoon kring. Na te. U kunt gewoon doorgaan. Na te asma de bulanga jarik bati jarik ome jarik sa dat wantaki dan asan dat no de in somoro sana sani meki aitak in no so ja en mis adede tide tap tamara if me want attack kring so singi mim singi fu asan dat ik mote in no so sana singi se dat ba me da prijsvraag toch. Zo, dat na 1. En over dubbeling. We hebben het aangedikt. Waar we nog iets erbij zetten voor de prijsvraag. En Teu. We hebben actie. We hebben over de Beeman Inji. Zo, liever naar de Beeman Inji. Want ja, Sarama Inji, ja, Kotka Inji, ja, Kona Inji, ja, Marwina Inji, ja, Kopenhagen Inji. Zo, liever naar de Bema Inji. En ze want tak B. Ze want tak a B. A woord B. Dat na prijsvraag. Ze want tak a woord B in deze. Ja? Ja. Oké. Dat is na a prijsvraag. En tussendoor, we accidents maar voor no lasting toen zien. We gaan heel snel doorrazen. En niet ieder ja is goed. En niet ieder nee is verkeerd. Dat is een vaststaand feit. Niet ieder ja is goed. En niet ieder nee is verkeerd. Dat want taki. Ook toen je habitaki te je gona presi. Ja, u kunt verder gaan. We hebben af en toe een kleine onderbreking nu. Het is hinderlijk, maar we lossen het gauw op. Ja. Gaat u verder. Oké. Tegona presi. Dan je apor me even me sani omdat je zonder in op een boom weg sande in de man chabo pale san kona fesi maar ja
Dus ik was bij, niet ieder jaar is goed en niet ieder nee is. Ja. Verkeerd. Hoe verkeerd over te komen. Ja. En dat wan taki, jong huchu wan trabigis mataki detu, taki tega presi, tega wan president taki I konfkon merki, maar no konfkon ter om een kouda ping. Im sap asan dat I tega presi. Dat nou wan taki voor bigis, maar dat ik geef ik gewoon mee. I konfkon merki, maar no kon ter om een kouda ping. Dat wan taki, tego na presi, je moet schoenmaker hou je aan je lees. Ja? In nom tja verwaring go tja bruya go in sani. In een systeem dape. Nogo nanga taksani har taki lolo taki ibe yere ibe disi ben dati. Di ibe go inobe go dati ben go go roko. Inobe go go lukom ome fa apres ben ta fa apres no ben de nanga sa de weer nanga sa de weer. Dat want taki I konf komerki maar no konter om een kouda peng. Maar ini apisi fu unu disi dan we chaden sanis gafesi na alleen maar omdat die blijkt dat in een doelgroep voor unu voor onbegrip dat die normen en waarden waardoor de injimenti ta kwansani den taki nekro na so de na so ta so we nyanga mi na so we dangara mi en in apista dat den sinye taki net op Jimmy, daarom heb ik de twee backgrounds mensen van me. So, na mi open you even bakken nga a Bema vraag. Dat kapitein Bema vadong, no wenk me you a vadong a charfeyanti kong. Sawantak a bay ini den Bema inji ini aliba pedende. Sawantak a bay. Dus dat na open chin somoro you. Maar net sambet ego nekro, de inji sintak nekro na so de na so tang. Dat door afadong, ano zomaar afadong kong. Afadong na verraad. Na verraad char afadong kong. Dat de singita ki nekro na so de nekro na so ta fawe nyanga mi na so we dangra mi. Ken je die? Dat to nyami chin so. So. So, dat we gotapu a punt disi. Ja, dit halen we weg. Dit halen we ook weg voor volgende week. Want volgende week hebben we twee spannende... We hebben sanse ook overmorgen voor op Chiningen en opkomende jeugd. En dat luidt als volgt. Ook over Teyup Ching Kisi. Eerste... Umap Ching Kisi eerste... Asjensrevi, dat is de eerste periode. Vajum go om na dati. Wat zijn de gebruiken die je moet doen voor abchilibi no por? Want dat abchilibi kan porikba. Ja. Voor goed. En wan pisi over ograi. Sang na den tusani, sang kamsa, die tap chinkisa ograi dati tap a vorm dati, I kan do say wan eidede. Tusande. De strawichi steli tapu apis dati om. Maar wat... Dat na futrawiki. Dan wo singi wan singi ete. Dan mi hoop dat ki mi hoop dat ki a singi disi te ke me geen prijsvraag maar wan sabi sa awan taki en soort winti singing. Sa awantaki en soort yeye singing. Awaka gwanyangwa gwiningwa. Chema wakagwanyangwa gwiningwa. Sonugwe wakagwanyangwa gwiningwa. O sondrugwe wakagwanyangwa gwiningwa.
Sonugwe wakagwanyangwa gwiningwa. Sonugwe Wakagwanyangwa gwiningwa. Sonugwe gwanyangwa gwiningwa. Sonugwe wakagwanyangwa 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 gwiningwa. Sonugwe Tongo insa singin ap chilu wangu. Maar ay tang in alla frafastemo brokenji ay ta luwangu. Vanuit Afrika, Congo luwangu, alla de luwangu, het blijft één. Het is net als Engels toch, een wereldtaal. Maar in Chiluwangu asingi en soort winti singing en sa asingi wantaki, dat tussendoor ook aan jimentu. Want we dachten over singitori. Dat was dus even tussendoor iets maar zeggen. Ik heb kippenvel gekregen. Dit is wat je bedoelt met een stem met dat kippenvel geeft. Ja, en daarom met jaren kom mee en me een beetje excuus na leiding voor studio. Dat je bedoelen dat overtreden werd, maar soms kom je niet onderuit. Want als ik no abidisi, dan kan ik het niet minoman poesen kon. Minoman zingen dan, mi potsmassen op groschin zingen dan met dat doorover. Groschin sting, dan met dat over groschin tori. Ze is een jong, is mijn neefje, jonge. Jonge, ja, altijd namen genoemd, daarom met jou een talent kon. Haar naam ook genoemd toen. Ja, ik had haar naam ook genoemd. Zij, en jouw naam is? Wat is het? Jimnisha Godfrey. Maar ook kan ze tak naar Meiland dape, na een bakabu systeem dape. Ja? Alek van ne maknak, maar naar Meiland toe. Ja toch? Nee, hier dape na je valt den atrasi. Daarom met je den kon voor kan je ondersteunen. Zij behoren tot onze Gijamba groep. Ja. Zo. Dus abra respectie van de wetten en de regel. Maar we konden ook niet anders. Maar we hebben toch één à twee personen eruit gestuurd. Zo. Dan we door naar een speciaal sting moment kujere. Maar om archidentori de tak inapis dati. Dat aan no winti, maar no pis voor u normen na waarde toe. Probeer maar bij leren taki. Pref i du bepaalde sanda de be taktori na ngai. De be jie in tori. De be jie in tori. Ja toch? En dan arkino boom. Want toro taki door wafdens mananga grossinsting ook bijvoorbeeld in een familielijn. En dat was niet anders mijn grote neef die er niet meer is. Johan Sebeda. Donc arti sa ay tak di grontapo.
Ja, spreken is zilver, zwijgen is goud. Tabassi, mag ik dat zo samenvatten? Ja, precies, Ja. Dat is het. En ik hoop dat ze dat hebben meegenomen. Ja, maar we hebben... Precies, u gaat het zeggen? Onze Edebasha, heel belangrijke factor, die UNO. Door euro kom ik aan hem altijd, maar hij is er net om op die... Hoe noem men dat? Die KIA, die normen en waarden op in te gaan, heel kort en snel. Ja, en hij heeft ook welkom. een boodschap ook in het Portugees voor de Portugees sprekende mensen van ons hier, vooral met COVID. Yes. Oké, shoot. Ja, goedemiddag alle luisteraars. Tabay udah hide hai kamau sana konde. Mbay lespeki gama mi auditu usama ka du mawina matawai de ingi gama de wade na gama tumbai unwa lespeki odi. Tiri to na de ai studio tiri baka. Bike to abus ko pula deze ook to ikia fu asama ka. Eigenlijk tabasi takienka ma kanem sabotama piki pisi ko adun de wande ta yi tongo mi aki. Ta eigenlijk vanaf yumma ko yupa ita bigile lisipeki ita bigile kia ita bigile libi ko to no bena mi atum si furu utoe ko amin nane momo dizenda tabasi ifo bia to na to na ubaka bem sa yo fana go wan mi do piki sola te programa. Oké, dan kijk ik je. Jawel. En hier praat hij in het Portugees. Trouwens, hij is meer Portugees dan... O que significa o agrucão? Para pessoas que ainda não sabem o que significa o agrucão, é o seguinte. O agrucão é um chá que aumente a resistência. Ele protege contra o coronavírus. Sim, ele é o médico contra o coronavírus. E também contra outros doenças subjacentes. Ele ajuda com pressão alta, diabetes, colesterol alto, reumatismo, tosse e muito doente mais. Portanto, peguei seu agrucão rapidamente. Jawel. Hoort men me hier? Ja, u bent goed verstaanbaar, Tabassi. Oké. Geen enkel probleem. Je hoort hem daar. Ja. Niet voor niemand al dat hij een topper is bij de... Hij is een Saramakaanse afkomst, maar Surinaamse jongeman. Maar een topper bij de Braziliaanse ambassade. En dat betekent dat we een verlengstuk van ons ook daar zit. Juist. Dus daarom dat we dit... we hebben alles in huis, om het zo te zeggen. En dan maken we ook gebruik daarvan. Hoe pik je de maar tapafasi in een programma. We gaan het ook op social media zetten. Juist, precies. De Braziliaanse gemeenschap, de Portugees sprekende gemeenschap in Suriname Ja, ook. precies. Maar wat zing je zo net door Johan Sebeda? Juist. En samen actie. Ik des maar pot pen en papier.
dan de noteer. Want samen actie, want mij moeilijk soort schoolmeester. En als zingen, en op een bepaald moment dan je een instrument, de gitaar pria in. Van de kara instrument dat die en om eens naar een instrument dat bestaat. Dat me want sabi. Oké. Dat we Guedoro. Dat we Guedoro. Nanga DC. We zingen voor actie voor Waka Guanyangwa Guinigwa. Hoe actie voor DC. Hadden we nog een vraag ertussen gezet? Behalve die prijsvragen? Nee. Welk van die Laku? Een andere naam voor Laku? Oké, andere naam voor Laku. Wij gaan nu met de mensen in... Juist. Conclave. Ja. De mensen mogen vanaf nu bellen en... Ze kunnen bellen op 400... En appen op al deze vragen. Ja. Maar de 2 vragen die een prijs bij hebben, dat is van Bema Ingi en voor Fayepur met Adedesma Taki Kring. Mis na tidede adede of is de adede, me meka da gewoon kring. Dus door wasi, soort zingi, door Faye meka asanatipsa. Prima. De mensen kunnen dan contact maken via de app op 8999-109. Ateng elologwe, dus adena moet er snel bij zijn en bellen kan op 409. En we hebben nog 20 minuten de tijd. Ja. We worden gelijk gebeld, Tabassi, dus ik ga een telefoontje nemen. En gaan we dat kunnen horen? Jawel, zeker weten. Dat, goedemiddag, u bent in de uitzending met jou, Sue. Hallo, goedemiddag. Ja, goedemiddag mevrouw. Ja, bij jullie. Ja. Kan je naar boven? Nee, dat moet... Hallo? Ja, zegt u maar. Ja, met mevrouw Sabayo. Ja, zegt het maar, straight to the point. Want dit is Hallo? En ja? Ja, ik hoor je niet zo goed. Kunt je het herhalen? Dus katoen, en dit is Manoso. Sandy, de vraag is gesteld. Ja? De asma dede, hij tak in no cinema verstamming. Zij je moest doen voor pure met attackring en din idweng nanga saye dwing. Die pura katoen uit dat dit is maar. Uit dat dit is maar also. Je pure nanga wan singi. En dan singi dat hier na marakatunda, no? Zoiets. Minon zo is mi wajere la saya taki. Want ide bunta papasi, mek mi tegi dati. Ik go tunsi fara fa pori. Singa jemi. Marakatunda. Mi jere la ki abigis mada. Pe dat neng. Inom frede, singi. Marakatunda ya. Wa singenji. Anotaki inosani. Uhidi go da pejemi. Marakatuna misonde. Yo kai marakatuna misonde. Marakatuna misonde. Abatra dram alvast adame disi abi. En uw nummer eindigt op 628, klopt dat? Wat zegt u? Klopt het dat uw nummer op 628 eindigt? Ja. Oké, dan weet ik u te bereiken, ja? U gaat contact moeten opnemen met een van onze leden en dan krijgt u de prijs. Het gaat via Bassie Mitchell Uiterlo. Ja, maar u krijgt bericht. Maar er is nog een prijsvraag. Wilt u dat nog beantwoorden? Nee. Ja. Oké. Oké, dank u wel mevrouw. Ja. Andere gasten kunnen dan doorgaan. Dan hebben we dat van die B-man, toch? Ja, dat is nog. Wat betekent die B? Juist. Wat was de prijs? Welke rivier? De prijs was een drank? Ja, een fles drank. Ja. En tegenwoordig een liter palm na. Ja. Oké. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou, Sue, zegt u maar. Hallo, u wordt niet gehoord. U kunt praten, ja?
Met? Oké, u bent in de uitzending met jou zo. Goedemiddag. Anders gaan we naar de volgende persoon. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou zo. Quattro. Quattro, zegt u. Dat is een van de gewone vragen. Ja, instrument zijn bij PDP nou een quattro bij CBDA. En om eens naar een quattro bestaan? Nee. Het instrument zie ik op het scherm hier. Hier is een quattro en die 4 snaren. Nee. Nee, dus... Ja, maar dat is op de app... Naam van de gitaar, is banjo, aantal snaren is 3. Nee. Ook niet. Ook niet. Quattro is wel goed, maar hoeveel snaren? Ja. Is dat 4 snaren? Nee. U kunt en niet... dat na kunst zo abi toch doen no sabi. Na kunst. Kupreng na im abwaye en nangai. En u kunt ook niet de vraag met een vraag beantwoorden. We zijn heel streng. Oké, dank u wel. Maar ook de vraag voor... Ja. U bent in de uitzending met jou zo? Ja? Zegt u het maar. De tijd? Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou zo? Ja? Ja, we horen u. Is die kwart 12 snaren? Nee. Oké, dan gaan we naar de volgende persoon. Of heeft u nog meer antwoorden op een andere vraag? De vraag over Laku? Vergis u niet, het is geen gitaar hoor. En dat nasani, wan quattro, nou apart sanbaka. Dus maar zijn dan om in 1000 snaren, vergis u. Oké, dank u wel. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou zo? Ja, goedemiddag. Ja. Quattro is 3 snaren. Nee. Oké. Natak met aku usanyara matemotegu yoshi taki ane klop. Abu is goed. Ja. Oké, dan gaan we naar de volgende beller. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Zegt u maar. Ja, goedemiddag, ik spreek met Randy. Yes. Ja, die quattro? Ja. Dat is een gitaar, maar ja. Het lijkt op een... Ja, dat weten we. Maar hoeveel, quattro heb je al goed, maar hoeveel snaren heeft het? Als ik het goed heb, dan heeft het 6 snaren. Nee, absoluut niet. En kom je tegen het beste quattro man voor Sranang bende Pafrepina. Pafrepina en wan be pre quattro gi pasebeda. Want je was zelf trasmasan kan pre, maar en be pre als je andere. En je echt die ben abwa je preen. En a man dat die abwa, je mag het over inji, over zingen. Dat abawa inji ekisi. Die de bekar ook toe mita frepina. Dat zingen wasani. Tussendoor dat me Joe dat we denken. Adaki ye, weisje no de. Mita frepina na wanjo, takiano de, weisje no de. Netje tikabra. Jema ye, weisje no de. Mita frepina na wanjo, takiano de, weisje no de. Jema ye, weisje no de. Mita frepina na wanjo, takiano de, weisje no de. Weisje no de. Den zingen die zien nala de zingen en me jere soms mij pot den kong, maar heel verkeerd. Heel interessant de zingen. A inji taki, a inji winter hebben doet dat weisje no de, dat want taki, het les peki no de moro. Mita frepina de sa, a gadu, a inji gadu taki, a sandat no de. Mita frepina na wenja taki weisje no de en na ta frepina be prea quattro meestal zo tapamang. En daarom... Ja, dan gaan we verder met een beller. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou zo. Ja. We hebben het nu op de dingen hier, quattration, dat paar foto. Met de quattro is het met 2 snaren. Een quattro speel je met 2 snaren. Bijna. Zo heb ik het gekend met 2. Dan is het geen quattro.
Dan is het is een kwa, maar met zijn tro. Mevrouw Sameta Gyaso, meneer tak uit mi denki. Die hier pafrepina na mandi lop anami ede. En in 4 ben de heilig. Is dat dus maar zijn mag gade instrument. Jawel. Mi committing. Nee, uno raad no moro, maar ano dati. Als aan dit zo heel eenvoudig, maar na kunst voor preen, dat nasani. Dat is het, ja. Ja, dat was het. Maar pafrepina abende au malina plak die kwetje me in chineef. Jawel. Dus daarom mi sapsam over sametaki. Ja. Ja, dus anotaki me sanu, maar ik ben heel strak me potwan san kombaka. Want me abis me saptak maar de die no want wel, maar den sabi. Ja. Sma de die sap precies, de etegi walesi. Mi sabisma en mi kan kaden gebieden. Dat kan neerleggen. Oké. Is goed. We gaan naar de volgende beller. Goedemiddag. Men zich met de Ja. Europese instrument wat ook. Ja, niet met de Europese instrument. Goedemiddag, u bent Ik ben het banjo en zo sandati. Goedemiddag. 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 Een quattro de 4 snaren, klopt het? Nee. Dat hebben we al behandeld. Maar als u goed geluisterd heeft, is het een paar keer al afgekeurd. Al die getallen. Yes. Dank u wel. Meneer Sapsedo, goed nadenken, meneer Poerenkba. Ja, we gaan zo Ja, naar de even app, op de app. maar we hebben heel veel bellers. Dus we gaan nog even Zo, 2 bellers we zien nemen. een goede antwoord op de app. Ja, dan gaan we die zo nemen. En dan bent u in de uitzending als laatste via de telefoon. Ja. Zegt u het maar. Een quattro heeft 5 snaren. Nee, we gaan naar de app. Sorry. Naar de app en de app heeft het dan Dank u wel. gewonnen. Ja. De Quattro heeft 1 snaar. Ja. En we kunnen het nu op FB zetten. Zet het op FB, onze FB, dan kan men het zien. Peestak as snaar koti das matayen komba kana wang. En dan aan ons zomaar want thee betai. Een speciale thee. Zet het nu op FB, dan kunnen ze het zien. Tak akoti, maar de tayen, het heeft 1 snaar. Het is op de app en de nummer van de persoon is 85 83 8 65. Helemaal. Ja. En de persoon krijgt dan daarvoor ook een prachtige saron. Ja. Netjes, ja. Een prachtige saron. En dan een lauw saron batik. Ja. Ook met basis. Hier was die Mitchell. Ja. Ik zie de persoon doortypen. Ja, maar Tabassi, wilt u nog een telefoon in? Ja, we gaan door, want er zijn nog vragen. Juist. Van Beeman is er en van die, het lied over snel verder. Awaka Gwanyangwa Gwiningwa, want ze zo 20 zingen en ze asingi wantaki. Ja. Want na singitori, het was deel 2. Ja. Oké. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou zo. Zegt u het maar. Ja, en quattro. Quattro upotik bonkba. Dat hebben we al. Upoten kon na one snara abi en upoten nood op FB met kikan sheng, dat ka op one snaar. Upoten kon nono ban. Dus gaan we terug en we verliezen tijd. We hebben nog 10 minuten. Dus quattro op one snaar. Ja, precies. Ja, die banjo abi posnaar. Ja, dat na banjo, ja. Ja, die was quattro abi posnaar. En die was paar abi 60 snaar. En abo fra 4 one snaar en dat die potkom. Yes. Oji grand tangi voor een verschil van uitleg. Abi quattro ook. Quattro abi gitaar. Ja, maar dat usap den san dat maar voor een lasting met ugo perspiert op je begrijpt me toch beetje man voor ugo tapu standaard wang taki dat ning en na akwato na once naar e preja so na sebeda ami de chimboy dan je fade san boy if you ben garden mans instrument kan den cheer you. Maar u heeft het heel goed beschreven voor de verschillende typen. Oké, dan hebben we hier een antwoord op de app. Goedemiddag, B betekent Jeppimang. Awinti Sassini en Wakagwanya Tinigwa na Wang Buzingi. Is dat een goed antwoord? Nee. B net betekent Jeppima in a sen dat hij bij een trattori en Awinti Sassini. Dus nou de na pisifu den Bema in die sawantak a B en sawantaki en sa asingi wantaki en nekje kan je dichterbij osinga asingi jimbaka asingi awaka gwanyangwa gwiningwa
Awakagwanyangwa gwiningwa Kora. sonungwe wakagwanyangwa gwiningwa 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 sonungwe. Ayo wakato. Moro faram no kayepu. Hoe ben je? Ja, we nemen nog een telefoontje. Ja? Dan hoop ik op een goed antwoord. En die persoon heeft net opgehangen. De persoon die het heeft gewonnen zegt hallo, dank u, ik ben bekend met Takata. Ja, dat komt helemaal goed. En dan gaan we naar de volgende beller. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou zo. Hallo? Ja. Uw radio staat misschien een beetje te luid. Hallo? Ja, zegt u het maar. Ja. Welke winter, wat wil het zeggen? Sini wantakileba. Sanfu leba? Mene versta je te uno pataki. Me kutaki. No, ja, so men soort leba. En mene zabe fa leba efite mi dati uwang. Sa awantaki, mi aksi soort winti, itak leba. Soort leba, dam ka aksi soort leba, want dat wani, want ano zomaar leba singi. Tetak leba, kom leg je alvast uit. Tetak leba, dana umaye bedoel. Tem wan sabef na man, dana frekete. Maar ja, trasort leba toe. Juist. Ja toch? Ja. Dus we gaan vele kanten op. Maar dat zou een takje nou. Oké, je begrijpt me? Ja. Je kunt het... Oké. Gods denk je snel, dat je komt bakken. Yes. Het is nog ongeveer 7 minuten. Juist. Ja. We gaan naar de volgende bel. Dank u wel. Wat zegt u? Ja. Wat zegt de persoon? Zegt u nog maar. De B is grootleermeester. Nee. Dat heb ik als naam Tabbasi. Grootleermeester. Dat na Gambasi de Botaki. Van de Botaki na Samaka mi ede Basha? Gambasi tuta? Nanjuka na schrijf de Botaki Gambasi. Utaki Tabbasi in a moderne tijd. Surna zou je leren nu. Tabbasi. Adati. Maar ja. Sana bei. Want Abea no makkelijk tori toe. Kom je een chimor met je het was strategisch bepaald. Nou, ik ga even naar de app en dan verder weer naar de telefoontjes. Mensen, bedankt voor het bellen ook en het appen. Goedemiddag, het is een passielibba. Dat is een antwoord en dan ga ik... Hey, de muis is nog steeds... Oké. Dan... En het is geen passie-leba. Nee. Alla leba na... meestal na Afrika het ik passie. Ik kan dat met passie-leba, maar het is geen passie-leba. Ja, ik heb... En leba na passitori. Ik denk dat ik volgende week een andere muis van mezelf ga meenemen. Want deze is nog steeds niet gerepareerd. Dat is jammer. Ik kan niet door de WhatsApp berichten terugscrollen nu. Even geduld hebben. Telefoon? Ja. Ik denk dat kwam. Want dat zing je toch dan weer. Oké. Namang leba takiso. Tekong aso e singi nafasi fa ekong. Nee. Dat is absoluut ver van... Oké, de muis werkt weer mee. Dat is goed. Nou, dan hebben we geen pogingen meer. We hebben nog 5 minuten. Op het laatst gaan we dat zelf naar buiten brengen als het... Zaning. Ja, zo binnen. Ja? Nog een poging en dat is... Helaas kan ik alleen het tweede antwoord lezen en dat is B betekent Beri, begrafenis. Absoluut niet. Nee. Oké. Bakata beek banangay dan voor begrafenis ook. Even overleving. Even een overleving. Even een doroman. Dan voor begrafenis ook. Nou, absoluut niet. Ja. En verder wilde ik wel nog de mensen ook melden dat er nog een nummer gaat komen later van de Rutu-hut in New York. En de mensen die kunnen dan ook daar de Agrumkang Weersanté bestellen.
Dus eindelijk is het ook te koop in New York. Teotako singe Bema Inji, dat singe te wan Bema Inji. Want Bema Inji, na van bepaalde liba, maar na een bepaalde straat, sani mek de kaart en Bema Inji. En dan nog pre-sani. Dat kan we op dem chimoro cross bea passi. Shaluja. Chema Shalusha, dingi de la mandera, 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 Shalusha. En if u sapsa wan taki, denji dama dera, do musawik basana, en dan taki strategie, dat je kan combineren tussen dat kawang. If ideaal cultuursma. Maar ook logisch denkende mensen. Zo. Dus dat wan taki, zingen of de morgen belangrijk zijn in a herdoe. We gaan na 1 uur, dus ik ga het uitleggen. We nemen maar 1 telefoon nog. Ja. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou. Zegt u maar. Goedemiddag. Televisiestrijd. Gaat u door? Vechter. Te komen op. Ja, maar gaat u door? Wat betekent dan die B? Het heeft een beetje ermee te maken. Want ik zeg strategie. En Madeira betekent komt begint tegen vechten met je pie. De Gua oorlog, de Gua Madeira. Wat betekent die B? Ze geven niet op. Nee. Je hebt hier toen ze voor ook bij. Daarom te je ga winti pri no mix ma hori of je go luku of je san of itenen go access mas make defendi precies sot inji abifa inji wakafa tang faden disfanso. So dan mo porenju. Om op tijd te eindigen. Skou na liba na dape bema inji de. Sana den B na den boch va liba. Sana den strategische punten. De fitman voor attendati na den boch baka den boch de be wachti. Waar strategische posten. Waar echte vechters. In obep sa de wint de je dati na den de ingisma dati. En na den of den ninger dati be fet na de winti dati. Den bema ingi. Daarom bema ingi na wuroko winti. Daarom den taki shalusha denje Gua Madeira. Denji shalusha na atenfa France sani dat denji be Gua Madeira. Dan na oorlog de bego. Maar B wil zeggen de bocht in asani. Dus ibriwan bocht, baka a bocht, dat de mij overvali. Zolang ide in recht, pisvali, maar de man niks op sa. Maar als je ik kom maar in een man trekken terug, zet je in een tang, beide kanten van Ali bij de mij teki. Terwijl ik moet onder water schrijf kon teki. En dat ben de apis dati, Bema ingi na fetingi. En de winti dati na tranga roko ingi. De hoor fu ala ingi winti fu ala de liba ko na liba apsingi moro ala mala ma fu de moro tranga wande taki salamaka ingi ma ala mitaki ala liba abe man tukunari. Zo is het. In wamang na man fenserefi. Oji grantani fu trawichi en nog utan. één vraag die niet onbeantwoord is gebleven. Nee, maar dan kunnen we doen. De tijd praat. Oh ja, jammer. Ja, oké. Oji grantani tot de volgende dag. Juist. Jammer. Ajamita jo goro yenwae. Dajo nanae. Mi dajo goro yenwae. Dajo nanae. Anana kemenitie dondrubuzu kuminitie. A kemenitie gronta puku pipri ankara buzu kuminitie. Ukribia sonu matabi bavoro mindi vabe kuminitie. Dari adem bifo tata basi balai bashaye nganga bashapia. Dede ukumbalua matade. Anontonu, anonflang.
Ajami dajo goro yenwa dajo nanae ajami dajo goro yenwa dajo nanae tane inatina fefi bada wankara kuminintie we troki manja usukuro bikrobe abaje mponu manafu bigitirika tane inasi kai kemeniti ado brofodani mitwa mayo yote tema mambakro bijani dajo nanae ajami dajo goro yenwa dajo nanae dajo goro Tajona no Tare ukopizonu kopija goromi di fabe kuminintie Tajona no Zafona brotando Tade ofanuva mainu ampe lali Tajona no Ajami tajona nae Chidemi tajo goro yenwa Zavo tutwabo manye Zavo tutwabo manye Tutwabo manye Zavo tutwabo manye Zavo tutwabo manye Kamalua wisapo Kamalua sabe Kamalua